midden van al deze mensen, de nieuwe sferen, de gebouwen, vond nog geen 200 jaar geleden de Franse Revolutie plaats. Dit was niet alleen een periode dat bekend staat om de geweldige theaterstukken die er gemaakt werden, de gezellige terrasjes en de fantastische filosofen die nadachten over hoe het verder moest met de maatschappij. Dit was een periode dat niet alleen gezellig was, maar ook een bruut tijdperk zat hierachter verscholen. Dit kwam omdat de Franse Revolutie vol zat met mensen die de macht probeerden te grijpen. En één man die de macht had. In dit geval was dat Lodewijk XVI. Die regeerde samen met zijn vrouw Marie-Antoinette. Zij samen waren een perfect duo. Maar het land regeren, dat konden ze niet echt heel erg goed. Daarom waren heel veel mensen tegen hun. En een van hun was Robespierre. Robespierre was een strenge, maar rechtmatige man. En die ging voor wat hij wilde. Hij wilde een land waarin alleen maar de man de macht had. En waarin de vrouw niks had te zeggen, te willen of te denken. Olympe de Gouges was een van die vrouwen die hieronder moest lijden. Een van die vrouwen die het helaas niet heeft gehaald. Maar wel een vrouw die doorzette met kracht en die uit alle vrouwen hetgeen haalde wat ze eigenlijk wilde bereiken. Moed en een doel voor ogen. Ze wilde dat ook vrouwen rechten kregen, zonder dat ook iemand maar haar kon stoppen. Oh, en dat deed ze. Ze hield vol. Tot op het laatste brute moment. De guillotine. De guillotine, die meneer de guillotine, heeft bedacht om alle mensen die tegen de regering waren te onthoofden. 40.000 mensen hebben hieronder moeten lijden uit heel Frankrijk. Olympe de Gouges hield vol en zij wilde niet alleen maar achter het aanrecht staan, voor de man zorgen voor de kinderen en naaien. Nee, zij had pit en dat moest ze laten zien en gebruiken ook. En geloof me, dat deed ze. Olympe de Gouges, die bij geboorte eerst Marie Gouze heette en wat de vrouw was die opgroeide in het dorpje Montauban, in het zuiden van het land Frankrijk. Ze was de dochter van Anne Olympe Moisette en van Pierre Gouze. Hij was een slager van beroep. Op een gegeven moment verdween hun vader en Olympe de Gouges bleef achter met haar moeder en nog 3 andere broertjes en zusjes. Ze begon toen al met schrijven en schreef al haar ervaringen op in een boek wat ze later uitgaf als haar autobiografische roman, getiteld Mémoires de Man de Valmont, oftewel mijn herinneringen uit mijn jeugd. Olympe de Gouges kwam hier te wonen, samen met haar zoontje Pierre in Parijs. Hier schreef ze dan ook veel van haar toneelstukken, pamfletten en petities die zich richtten aan het bestuur van die tijd. Ze wilde verandering zien. Verandering en dat probeerde ze te bereiken. De petities die gingen dan ook vooral over de rechten van de vrouw, die tekortgeschoten waren in die tijd. Dit kwam, zoals al eerder gezegd, door de heer Robespierre. Olympe besloot om niet bij de pakken neer te gaan zitten, maar juist te gaan voor wat ze wilde en wat ze wilde bereiken. Haar vele toneelstukken gingen dan ook over de slavernij en over de rechten van de vrouw, die zij door middel van al haar toneelstukken probeerde op te lossen. En samen te voegen, met elkaar, te verbinden. Ze ontmoette hier ook heel veel mensen van de Comédie Française, waar ze natuurlijk ook heel veel filosofen, toneelschrijvers, boekenmakers en drukkers ontving en ontmoette. Daar sprak ze dan later weer mee af. Olympe de Gouges kwam hier ook terecht in hoge kringen, rond de neef van Lodewijk XVI bijvoorbeeld. En daardoor, door haar charme, door alles wat zij bezat, haar creativiteit en haar fantasie, bereikte zij wat zij wilde. Hier woonde ze, zoals je kunt zien op nummer 4 op de Rue de Bouy, Parijs. Er is ook een bord opgehangen met het bewijs dat ze hier heeft gewoond van het jaar 1748 tot en met het jaar 1793. Haar hoofd is hier ook op de gevel neergezet.
Saint-Germain-des-Prés is een woonwijk dat ligt aan de linkeroever van de Seine. En het plaatsje is ontstaan tijdens de middeleeuwen. Maar wat maakt deze stad nou zo populair deze dagen? Deze stad heeft zeker een levende geschiedenis, aangezien het ook overal in deze stad terug te vinden is. Vooral de tijd van de Franse Revolutie zweeft hier nog aardig rond. In de 17e en 18e eeuw, de Franse Revolutie dus, werd er in deze plaats het eerste theater gebouwd en werd als eerste een Frans comediestuk gespeeld. Het werd letterlijk de artistieke plaats van Frankrijk. Net zoals Olympe de Gouges kwamen er heel veel schrijvers, toneelmakers, intellectuelen en artiesten langs. Zoals Jean-Paul Sartre, Simone de Beauvoir, Juliette Gréco, Jean-Luc Godard en François Truffaut en Picasso. Olympe de Gouges ontmoette in Saint-Germain-des-Prés veel schrijvers, kunstenaars, drukkers en belangrijke toekomstige politici, waar ze later ook weer mee afsprak. Ze stond bekend als een erg aantrekkelijke dame met veel charme, waardoor ze natuurlijk erg in aanmerking kwam bij de mannen. Helaas, voor al die geïnteresseerde mannen had ze ook al een vriendje, genaamd Jacques-Beatrice de Rogier, die ze had ontmoet in Montauban. Met Louis-Sébastien Maché, waarmee ze een goede vriendschap opbouwde, reageerde hij soms haar geschriften. Ze had een goede vriendschap met hem en ze had hem ontmoet ook in Montauban, net als haar vriendje. Dus op 30-jarige leeftijd, op het moment dat hun elkaar ontmoetten, bouwden ze een lange vriendschap dus op en besloot zij om voortaan heel veel toneelstukken te gaan spelen en te maken en als echt auteur bezig te zijn. Olympe de Gouges werd op 16-jarige leeftijd uitgehuwelijkt en met haar man kreeg ze een zoontje genaamd Pierre. Helaas werd ze al snel weduwe en verhuisde rond het jaar 1766 met haar zoontje Pierre naar Parijs. Ze hertrouwde nooit, maar had wel een langdurige relatie met de man Jacques-Beatrice de Rogier, die een hoge functie in het koninklijke bestuur bekleedde. Hij had veel geld en daarom schreef hij ook samen met haar boeken en gaf ze ook vooral uit, aangezien hij veel geld had en zij niet. Hier in Montauban woonde ze, maar toen ze in 1766 naar Parijs verhuisde, is later voor haar dit theater gemaakt, dat nu achter mij is verschenen. Helaas kreeg haar toenmalige vriend veel schulden en gingen ze uit elkaar. Olympe de Gouges besloot dus om veel toneelstukken te schrijven en veel met toneel bezig te zijn. En omdat ze dat heeft besloten, heeft de stad Montauban dit theater naar haar vernoemd. Dit theater is dan ook gemaakt in de stijl van de 18e eeuw. En de consulaat van de stad Montauban heeft het idee bedacht om dit theater te maken om alle slachtoffers van de Franse Revolutie te eren. Daarom is het ook te zien in de stijl van de Franse Revolutie, die plaatsvond in de 18e eeuw. De binnenkant van dit theater, het interieur, is gemaakt aan de hand van de stijl van de Italianen. Boven zie je 4 symbolen. Helemaal links is het symbool van de muziek. Daarnaast het symbool van de dans. Daarnaast het symbool van de poëzie. En helemaal rechts is het symbool van de komedie. Ik sta hier nu voor de mediatheek, genaamd Olympe de Gouges. Het heet zo omdat hier ook bijna alle informatie over haar te vinden is. Zoals dit boek. Het is een stripboek gemaakt over Olympe de Gouges. Ik heb net een kleine rondleiding gehad hier en ik zal je nu ook een rondleiding geven. Volg mij maar. Merci. Merci. Hier achter mij is een plaatje van haar te zien. Met een korte biografie en 2 artikelen van haar verklaring van de rechten van de vrouw. Ze streed voor de doodstraf, tegen slavernij, de onverbrekelijkheid van het huwelijk, tegen gedwongen intrede in het klooster. En ze streed voor nieuw samengestelde gezinnen,
Voor onthaalhuizen, voor moeders en arbeiders. Voor werkloze mensen die een betere plek kregen om te leven. Voor erkenning van het vaderschap. En natuurlijk ook voor de rechten tussen man en vrouw. We zijn hier nu op de plek waar alle informatie over haar te vinden is. Natuurlijk niet alleen over Alam de Gouche, natuurlijk over veel meer dingen. Maar ik laat je nu de plek zien waar alles over haar te vinden is. Volg mij maar. Dit is de plek waar alles over haar te vinden is. Kijk maar. Hier staan boeken die over haar geschreven zijn, zoals de Prince Philosophique. Hier staat in alles wat ze vond over de politiek. Vanaf het jaar 1789 wilde ze namelijk alles schrijven over haar politieke bevindingen, wat ze vond van de politiek, haar kritische gedachten en alles wat ze vond over de hele wereld. Natuurlijk vond ze het niet leuk dat de man en vrouw niet gelijk waren. Hierin heeft ze daarom ook een kort iets erover gezegd. Maar echt haar verklaring over de rechten van de vrouw heeft ze later geschreven. In het jaar 1791, toen ze erachter kwam dat over gelijkheid tussen man en vrouw helemaal geen sprake was in de toen huidige grondwet. Déclaration de l'homme et de la citoyen. Verklaring van de rechten van de man en de burger. Niet over de vrouw. Ik laat je nu zien dat hier in deze mediatheek ook gedacht is aan haar verklaring. Hier, 1791, het jaar waarin zij haar verklaring, de Déclaration des droits de la femme et de la citoyen, heeft geschreven. Met wel 16 artikelen. Dit vind ik zo'n prachtig beeld, want hiernaast staat de Déclaration van de mannen, de l'homme et du citoyen, beschreven. Ook. Nee, 17 artikelen. Voordat ze haar verklaring van de rechten van de vrouw in het jaar 1791 had geschreven, schreef ze eerst nog vele andere feministische beoordelingen. Eentje die ze ook schreef aan de Nationale Vergadering in Parijs. Dat was haar Pacte National en die hing ze in Parijs op vele muren. Dit schreef ze in het jaar 1786. En toen schreef ze: Mannen hebben alle voordelen. Ik heb ze gezien. Die uit heffen des volks komen en toch fortuin hebben gemaakt. Een rang bekleden. En ik heb gezien dat vrouwen, indien zij deugdzaam zijn, in de ellende blijven. Wij zijn uitgesloten van iedere macht en iedere wetenschap. Het schrijven heeft men ons echter nog niet ontnomen. Dat is nog maar een geluk. Later, in het jaar 1789, heeft ze nog een veel ander, radicaler begrip opgeschreven, wat toen helemaal niet gangbaar was. Dit noemde ze dan ook Le Prince Philosophique. Le Prince Philosophique. Dit is het boek. Hierin schreef ze: Vrouwen zijn gelijk aan mannen, mits ze het in burgerlijke en politieke zin zijn en van gelijke opvoeding genoten hebben. Haar verklaring van de rechten van de vrouw, die hier achter mij staat, dat is het werk wat haar het meeste en ook het minste heeft opgeleverd.
en wat haar tot een vastbesloten, doorzettende, sterke en edelmoedige vrouw heeft gemaakt. Ze was niet te stoppen en wist wat ze wilde. En daar ging ze dan ook voor. Ook hing ze nog een affiche op met de titel Les Trois Urnes, waarin ze het republikeinse bewind bekritiseerde en een directe vraag stelde aan de volksstemming. Namelijk, welke van de 3 regeringsvormen wenst de bevolking? De republikeinse, de federale of de monarchistische? Dit was een volstrekt democratische gedachte en ze maakte gewoon gebruik van haar vrijheid van meningsuiting, waar ze als mens recht op zou moeten hebben. Een week later werd ze opgepakt en vastgehouden vanwege haar laatste pamflet. Ze werd vastgehouden in verschillende gevangenissen, herstellingsoorden en ziekenzalen. En ze kreeg maar geen hulp. Wat ze ook schreef, affiches, brieven, pamfletten, ze kreeg geen hulp. En op 28 november werd ze naar de conciergerie gebracht, in de chambre de la mort, oftewel de kamer des doods. Op 2 november werd ze naar de rechter gebracht, in de salle des Qualités, wat nu in Parijs het Office de Justice is. Ze was ziek en zwak, maar ze mocht geen advocaat, vond de rechter. In haar geval was het ook niet zo heel erg, want ze was een strenge vrouw en ze dacht dat ze het ook wel in een eentje kon. Maar omdat ze ziek en zwak was, vond de rechter haar niet geloofwaardig genoeg en werd ze uiteindelijk tot de dood veroordeeld onder de guillotine. Ze vonden namelijk dat ze beschadiging had gepleegd op de soevereiniteit, omdat ze dus een andere regeringsvorm had voorgesteld. Ze schreef haar laatste brief in een van die herstellingsorden naar haar zoon, Pierre, die al hoofdofficier was in het Rijnleger. En ze schreef: Ik sterf, slachtoffer van mijn bezieling voor het vaderland en het volk. Diens vijanden voeren mij onder het bedrieglijke mom van uw republikeinse gezindheid, zonder scrupules naar het schavot. Na 5 maanden opsluiting werd ik overgebracht naar een herstellingsoord, waar ik zo vrij was als in mijn eigen huis. Ik had kunnen ontsnappen. Mijn vijanden en beulen wisten dat maar al te goed, maar ik was er zo van overtuigd dat het, ondanks de grootst mogelijke kwaadwilligheid om mij ten val te brengen, uitgesloten was mij ook maar een daad tegen de revolutie ten laste te leggen, dat ik zelf heb aangedrongen op mijn berechting. Ik sterf onschuldig. Alle rechten waarop een vrouw, de meest verdienstelijke van haar eeuw, zich kan beroepen, zijn verkracht. Olympe de Gouges. Haar leven werd op 3 november 1793 door de guillotine beëindigd. Net zoals zoveel, ongeveer 40.000, werden hun levens zonder waardigheid door de guillotine beëindigd. Ze had een doel en dat doel heeft ze bereikt. Ze zal namelijk altijd de draagster van de eerste rechten van de vrouw bij zich dragen. Ze ging voor wat ze wilde en ze heeft zich nooit van haar pad weer laten houden. Dat hebben ze eigenlijk ook nooit gekund. Ze was niet te stoppen. En dat bewees ze ook maar weer door de laatste woorden die ze zei. Kinderen van mijn vaderland, jullie zullen mijn dood wreken. Het enige wat erop werd geroepen door het publiek was: Viva la République! Dat was het einde van het prachtige, maar ook betreurende leven van deze doorzettende en moedige vrouw, Olympe de Gouges. Dit is het Panthéon van Parijs. Het is gebouwd net na de Franse Revolutie. En hier worden alle belangrijke mensen uit de Franse Revolutie neergelegd en geëerd. Zoals Voltaire, de filosoof. Hij ligt hier ook. De enige vrouw die hier neergelegd is en wordt geëerd is Marie Curie. Sinds het jaar 1889 werden er verschillende petities gericht naar de Franse president van de Republiek, Sarkozy.
om de stoffelijke resten van de lampe de Gouche hier naartoe te brengen. Tot op heden bleef dit zonder gevolg. Olympe de Gouche was een vrouw. Een sterke en toch zeer gekwetste vrouw gedurende haar leven. Ze zag altijd het goede in de mens, maar werd toch telkens weer op verschillende wijzen terechtgewezen en gekwetst. Dit omdat ze haar eigen mening voorop stelde en omdat ze de mensen in wilde laten zien wat goed was en wat niet. Ze heeft de mensen uit haar tijd terechtgewezen op de goede dingen, maar ook vooral op de foute dingen die de mensen uit haar tijd en vooral ook de vrouw uit haar tijd werd aangedaan. Gelukkig heeft ze hun ook laten zien dat er wel degelijk iets aan gedaan kan worden. Ze heeft bij zoveel vrouwen de moed naar boven gehaald om ook iets te doen aan de rechten van de vrouw. En er zijn zoveel feministen uit verschillende tijden hier na haar gekomen. En die hebben ook steeds meer rechten van de vrouw naar voren gehaald. Nu zijn er ook heel veel rechten gelijk aan de man. Maar toch blijft Olympe de Gouche een van de eerste vrouwen die hiermee begon. Helaas is zij, net als de 3 hoofdgedachtes uit de Franse Revolutie, gelijkheid, vrijheid en broederschap, nu bijna toch nog uit ieders hoofd en hart verdwenen. En dat is waar ik, mede dankzij deze documentaire, verandering in wil brengen.